Deze 17e-eeuwse muurschildering in de Oude Kerk in Delft is per toeval gevonden toen het monument van Piet Hein weg werd gehaald voor restauratie. Het is nu tijdelijk te zien in diezelfde kerk. Vandaag krijgen we ook een uniek inkijkje in iets wat je misschien wel nooit meer gaat zien. Piet Hein. Zijn naam is klein, zijn daden bennen groot. Een hele bekende uitspraak over een van de grootste zeelieden die Nederland ooit gekend heeft. Natuurlijk vanwege de verovering van de zilvervloot van Spanje. Maar wie is Piet Hein eigenlijk en waarom ligt zijn graf hier in de Oude Kerk in Delft? Daar gaan we achter komen in deze video. Ja, je kan Piet Hein op verschillende manieren bezien, denk ik. Het hangt er wel ook heel erg vanaf welke verhaallijn je aanhoudt. Want er zijn er meerdere. Dat denk ik wel. Ik denk altijd dat de geschiedenis, dat het verhaal wat je vertelt over iets uit het verleden afhangt van jouw blik op dat verleden, wie je bent, wat je hebt meegemaakt. Ja, op die manier. Ja. Welk perspectief heb je? Precies. Vind je iemand een held of een barbaar? Nou, bijvoorbeeld. Ja, dus wat ik kan zeggen is dat hij lang werd gezien als een zeeheld. Mm-hmm. En vandaar ook dat onze tentoonstelling De Dood van een Zeeheld heet. Want niet alleen is de term zeeheld toch bijna wel dood. Ja, discutabel geworden in ieder geval. En ook is de man in kwestie overleden en ligt hij hier begraven. Ja. Maar Piet Hein was een zeevaarder. Hij werd eind 16e eeuw geboren, ging begin 17e eeuw dood. Dus je moet dat een beetje in dat tijdsvlak zien. Mm-hmm. Zijn vader was een zeevaarder. Er werd heel veel handel gedreven op de Oostzee. Nederland, of dat was toen nog niet Nederland, maar waar hij vandaan kwam was echt een handelsnatie. Denk aan vis, haring, zout, hout, dat soort dingen. En in dat milieu wordt hij geboren in Delfshaven. En dat is dan de haven van Delft. Aha. Dus dat verklaart eigenlijk meteen waarom die ook hier ligt begraven. Ja. En hij gaat eigenlijk al vrij snel werken voor de VOC. Dus de VOC, als die opgericht wordt, echt helemaal begin 17e eeuw, dan gaat Piet Hein daarvoor werken. Hij vaart dus naar het oosten, hij vaart naar Indonesië. Piet Hein is bekend geworden door het veroveren of het stelen, dat is maar hoe je het ziet, van de zilvervloot. Ja, dat is het bekende verhaal. Dat is het bekende verhaal. En met die zilvervloot, met het geld van die zilvervloot en alles wat daar aan producten op die schepen zit en wat teruggaat naar de Republiek, daarvan kan de Republiek oorlog voeren tegen Spanje. Want je moet niet vergeten dat de Republiek op dat moment in oorlog is tegen Spanje. Mm-hmm. En over en weer gebeuren er echt hele vreselijk lelijke dingen. Dus de Republiek heeft dat geld en gaat daar de oorlog van betalen. Spanje heeft dat geld niet en kan daar dus niet de oorlog van betalen. En daardoor is er best wel een kantelpunt. Ja. Een ander ding wat de Republiek gaat doen met dat geld is kolonialiseren in Brazilië. En dan gaat eigenlijk de doos van Pandora open, want dan komen ze in dat systeem van de slavernij die daar in Brazilië al is. En dat nemen de mensen op dat moment gewoon lekker makkelijk over. Ja, en dan loopt het echt helemaal uit de hand. Dus het is altijd een erg interessante vraag, wie was Piet Hein? Vind je hem nou fout of vind je hem nou goed? Ja. Ik heb echt heel positieve dingen over zijn persoon gelezen. Dus dat hij bijvoorbeeld als hij een schip met slaven overmeesterde van de Spanjaarden bijvoorbeeld, dat hij die mensen dan vrij wilde laten, vrij liet ook. Ja. Of als de mensen ziek waren, dat hij ze wilde genezen. Dat is anders dan hoe er soms door andere mensen in die tijd naar slaven of slaafgemaakten, tot slaafgemaakten moet ik dan nu zeggen, werd gekeken. Piet Hein schrijft ook op een bepaald moment of zegt op een bepaald moment van we moeten anders met mensen omgaan op de plekken waar wij komen. Want wij willen iets van hen, zij willen niets van ons. Dus wij kunnen niet vijandig zijn naar hen. We moeten ze vriendschappelijk tegemoet treden. En dan zo kunnen we hen helpen of met hen handelen. Dus hij lijkt zelf wel een soort van een goede peer te zijn geweest. Maar ja, als je voor de VOC werkt of voor de WIC, dan ben je, dan word je erin gedrukt als het ware. Nou ja, dat is dan die tijd, zeg maar. Ja. Dus, en voor zowel voor de VOC als voor de WIC zijn gewoon heel vreselijke dingen gedaan. Dus
Alleen denk ik dat Piet Hein dat allemaal... Kijk, hij wist dat allemaal nog niet, verwacht ik. Zeker niet wat er met het geld van de WIC... Dat met het geld van de zilvervloot de WIC een boost kreeg... en dat de WIC toen ging koloniseren. Dat wist hij niet. Hij was al dood. Ja. Dus hij heeft zelf volgens mij ook dan niet aan die handel van mensen meegedaan. Maar dankzij de zilvervloot is er wel een hele boost gekomen... en heeft de Republiek dat wel degelijk gedaan. Ja. Met dan echt een dieptepunt in de 18e eeuw. We zijn hier met een reden. Ja. En die reden, dat is dat. De schildering. Een schildering. Ja. Wat is het precies? Wat is er... Nou, leg uit. Wat zien we? Zal ik inderdaad eerst zeggen wat we zien? Want dat is echt best wel lastig als je een ongetraind oog hebt... of als je hier nog nooit bent geweest. Mm-hmm. Je ziet eigenlijk een grote witte vlek in het midden van de muur. Die grote witte vlek, als je beter kijkt, die heeft een gezicht. En dat is Piet Hein. En we kennen zijn gezicht best wel goed, want er is een bekend portret. En daar lijkt hij ook echt heel erg op. En hij zit eigenlijk, kan ik het wel voordoen, op zijn knieën... met zijn handen gevouwen en hij kijkt die kant op. Okay. Dus zo zien we hem ook hier in het midden. Dus als je zijn gezicht hebt ontwaard... dan is er voor jou als toeschouwer aan de rechterkant iets naar beneden... zie je ook wel zijn handen. We zien Piet Hein en het heet dan priant, geknield. Hij is aan het bidden en hij is geknield. Dus dat is priant, van prier uit het Frans. Ja. Maar je ziet nog veel meer, want boven hem loopt een witte boog... En dan die witte boog, die stopt links en rechts... eigenlijk op de bovenkant van een zuiltje. En je moet dan echt wel goed turen... maar je ziet in zwart en wit... verschillende onderdelen van een architectonische opstelling... of architectuur. Ja. Want weer aan de buitenkant van die zuiltjes... zijn links en rechts zijn rode zuilen... En daar weer buiten zijn nog zwarte zuilen. Het is allemaal best wel lastig te zien met de stellage die er nu omheen staat... Maar wat bijvoorbeeld ook nog wel te onderscheiden is, verwacht ik... is dat als je het hoofd neemt van Piet Hein... je gaat recht omhoog, dan kom je bij de boog... en daar weer iets boven, daar loopt een deklijst... van links naar rechts over de gehele breedte van de schildering. Ja. Dus eigenlijk is het bij elkaar een soort ontwerp voor een monument eigenlijk al. Ja. Zou je dit dan kunnen zien als de oorspronkelijke bouwtekening? Nou, dat is echt een hele goede vraag... We zijn nu onderzoek aan het doen naar deze schildering. Hij was voor ons een totale verrassing. Ja, tuurlijk. Maar we denken nu dat in de periode tussen de dood van Piet Hein... dat is in 1629, zijn begrafenis... en dat het monument wat er is gekomen er daadwerkelijk stond... dat is in 1638, dus je hebt 9 jaar... Daartussen was een tijd niets. En dat is best wel een sappig verhaal met een beetje wat roddels. Ja, want aan de weduwe van Piet Hein was een monument beloofd. Nou, en dat was natuurlijk een heel grote eer. En dat wilden ze ook erg graag. En het was niet door zomaar iemand beloofd. Het was door de Staten-Generaal beloofd. En dat was de toenmalige regering van het land. Van de Republiek. Maar er was iets met geld of iets met andere dingen. Het zal ook wel wat te maken hebben gehad met PR eigenlijk. Toen al? Ja, toen al waren mensen zich daar ook al wel bewust van. En het duurde dus echt super lang voordat het monument er kwam. En uiteindelijk, zij heeft zoveel moeten soebatten, die weduwe... dat zij uiteindelijk zei, nou weet je wat, dan betaal ik het zelf wel. Maar dat kon dan weer niet, want dat was dan weer de eer te na. Dus uiteindelijk werd er nog ergens een potje geld gevonden... via de VOC of de WIC, de kamer daarvan in Delft. En er werd ergens een pot met geld gevonden en het monument kwam er. Maar het kan dus echt goed zijn dat voor die tijd, tussen de dood van Piet Hein... en dat het monument er was, dat er een ontwerptekening of een bepaald ontwerp gebruikt is... om hier op de muur te zetten. Zo van, dan is er tenminste gewoon wat. Alvast. Ja, dan is er tenminste wat. Nu natuurlijk de meest vervelende vraag, maar dit gaat weer verdwijnen.
Ja, dit gaat weer verdwijnen. Maar waarom? Hoorde je mijn... Ja, als kunsthistoricus vind ik dat echt best wel erg. Ja. Ook omdat je, zoals je ziet, is het al niet meer echt in heel goede staat. Er is al echt veel afgebrokkeld. En wat je ook verder van Piet Hein kan vinden, hè, vanuit kunsthistorisch oogpunt is dit echt een unicum en fantastisch, een vroeg 17e eeuwse schildering. Dus ja, ik vind het wel erg. Maar aan de andere kant, het monument hoort ervoor. We kunnen zo'n groot monument ook niet even ergens anders opstellen. Nee, ja, je zou zeggen de kerk is groot genoeg, maar dit is wel de plek waar die moet. Nou, dit is wel de plek waar die oorspronkelijk is bedoeld. Precies. En dat is weer een andere discussie, maar in 1638 moest dat monument hier komen. Ja, het is er gekomen, dus het gaat ook weer terug. Ja. In ere houden. Ja, je houdt eigenlijk de beslissingen die toen zijn gemaakt, hou je aan. Ja. Ja. Dus het is jammer, maar ook logisch in dat opzicht. Dat denk ik. Dat is wel een goede conclusie. Dat vraag ik mij bij dit soort dingetjes altijd af. Ligt hij hier ook echt begraven? Ja, hij ligt hier. Ja. En is dat dan in die tombe of is dat in de grond? Of hoe? Nee, hij ligt in de grond. Oké. Dus... voor dat ding, daar ligt hij echt begraven? Ja. Oké. Dus er is eigenlijk een ruimte naar beneden en daar ligt hij. Ja. Ja, en dat is weer volgens vroeg-christelijke gewoontes. Er werd vroeger in de kerk begraven. Ja. Rijke stinkert komt daar vandaan. Precies, ja, want dat moet dus echt niet zo hygiënisch zijn geweest. Nee, zeker. Ja. En het lichtbeeld is wel tof. Ja, want die heb je hier. Ja, het is tof om het van deze kant te zien. Want nu zie je zijn voeten voor de toeschouwer links en zijn hoofd dan rechts. Hè? Maar straks ligt hij met zijn hoofd links en met zijn voeten rechts. Dus we kunnen straks de achterkant, die nu bij ons aan onze kant zit, heel moeilijk zien. Vandaar dat hij nu ook zo gepositioneerd is. Dat denk ik wel, ja. Precies. En alles is uitgewerkt aan het beeld. Dus de beeldhouwer heeft echt zijn best gedaan om elk detail weer te geven. Het schijnt zelfs dat de onderkant van het touwmatras ook gebeeldhouwd is. Dus het is echt als een soort vrijstaand beeldhouwwerk gehouden. Ja. Waarbij dan rekening is gehouden dat de achterkant van het beeld dat wat hoger moest zijn. Dus daarom ligt zijn hand op zijn helm. Want als het dan straks weer terug tegen de muur gaat, dan kan je dat toch nog een klein beetje zien van de voorkant. Een beetje in perspectief bedacht. Precies, een soort opbouwend perspectief. Wat mooi. Dus er zijn echt toffe details. En een ander tof detail is dat in de 17e eeuw deden we nog niet aan een linker en een rechterschoen. Dus de goede man heeft twee dezelfde schoenen aan. Oh ja, nou je het zegt. Ja. Wauw, oké. Ja, dat is wel grappig, toch? Ja. Mooi. Piet Hein dus. Ja. Goed verhaal dit. Dus wil je de schildering zelf nog gaan bekijken, dan kan dat tot ongeveer lente 2025 in de Oude Kerk in Delft. Ik kon hier komen dankzij Oostendorp Autogroep. Dank daarvoor. En dank ook aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatookwweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Heel erg bedankt voor het kijken en ik zie je heel graag in de volgende.